Overwinning van vorige week. Het is een hele ruime overwinning. Toch is nog niet helemaal zeker. Hè? De definitieve vaststelling van het aantal stemmen en definitieve vaststelling van het aantal zetels is nog niet rond. Hoe zit het daar nu mee? Gaan jullie naar de 4 zetels of is dat nog onzeker? Dat weten wij niet. De definitieve uitslag is op de 23e. Ja. Dan stelt de hoofdstembureau de uitslag vast. Wij hebben een hertelling aangevraagd. Simpelweg ook omdat er heel veel vragen zijn in de samenleving en zoveel onrust. Omdat, laat me zo maar stellen, sommige mensen begrijpen het proces niet. Wij hebben zelf bijvoorbeeld bij een van de stembureaus hadden we op de avond van de telling 255 stemmen. De volgende ochtend hadden we 225 stemmen. Dus 30 stemmen verschil, hè? Ja. 10%. Dus mensen denken ook van, wacht eens even, dit is vreemd. Dus, en daar is geen uitleg voor gekomen. Dus ja, het is afwachten wat de hertelling gaat doen. Het is voor de zekerheid, het is gewoon dat het netjes is, het vertrouwen ook herstelt in democratie. Kijk, wij met z'n allen, iedereen de democratie is gebaseerd op vertrouwen. De democratie is gebaseerd dat wij allemaal vertrouwen in hebben dat er een onafhankelijk proces is waar ieder stem telt en dat ook die stemmen worden opgeteld en dat het ook toekomt waar het hoort toe te komen. En daarop is ons hele systeem gebouwd. En wij moeten de vertrouwen daarin bewaken. En daardoor ook vragen wij een hertelling dat het ook netjes gaat. En indien inderdaad op dit moment is er een verschil van 38 stemmen. Het was 38 stemmen verschil op de verkiezingsavond. En nu is het 66 stemmen verschil. Dus kijk, ja, als die verschil wordt ingehaald, dan zou het inderdaad zo kunnen zijn dat de restzetel naar ons toe komt. En dan zouden jullie 4 zetels overhouden en de UPB 2 zetels. Dat maakt nogal wat uit. Het is eigenlijk afwachten wat dat betreft. Nu is het 3-3 tussen de PDB en de UPB. Hoe staat het met het proces om te komen tot een nieuwe formatie? Ja, vorige week woensdag waren de verkiezingen. Op donderdag had je de persoonlijke stemmen, hebben we ook afgewacht. Waarom? Persoonlijke stemmen kunnen ook een invloed hebben op raadszetels. Ja. Dus wie welke raadzetel krijgt. Voorkeurstemmen. Op vrijdag hebben wij een informatiecommissie ingesteld om gesprekken te voeren. Om te kijken hoe komen we elkaar met de partijen. Zaterdag is er een uitnodiging uitgestuurd naar de grootste partij, de UPB. We hebben toen geen antwoord gekregen, wel iets in de media van ze vernomen dat ze niet bereid zijn met ons aan tafel te gaan vanwege de hertelling. Dat hebben wij ook op zondag hebben wij daar een bericht van ze gekregen. Want er stond gepland om met de UPB aan tafel te gaan zitten op dinsdag. Dus gisteren, dat is niet doorgegaan, jammer genoeg. Maar gisteren heeft de commissie wel met de NPB gezeten. Oké. Daar zijn gesprekken en daar is een vervolg op. Maar dat is wat de commissie niet mee bezig is. Dus ja, de inhoud van de gesprekken, dan zou je de woordvoerder van de commissie moeten spreken, laten we het zo maar stellen. Maar het loopt, het proces loopt. Jullie zijn de grootste van Bonaire geworden. Dat op zich is een mooie prestatie, daar ben je blij mee? Jawel, ja, kijk, het is 24 jaar geleden dat de DP de grootste partij was. Dat is 1999. Ja. Dat is lang geleden. Ja. Dat is lang geleden, ja. Kijk, de DP is ook in een herstel geweest, in een periode van zichzelf ook hervinden. En dat is ook met heel veel linkse partijen in de wereld. Kijk, partijen die links leunen, die komen allemaal toch wel uit de vorige eeuw, laat me het zo maar stellen. En daarnaast ook de periode van de jaren 70, jaren 80. Heeft een bepaalde ligging ook aangegeven hoe die partijen daarmee omgaan en hoe ze zich profileren. Maar wij zijn toch, zeker proberen wij ook de partij te vernieuwen en de partij in een nieuwe daglicht te brengen. Een nieuwe vorm van sociaalpolitiek. Ja. Een nieuwe manier om het aan te vangen. Een nieuwe manier om oplossingen voor te dragen die een sociale grondslag hebben.
maar toch in de huidige economisch model en in de huidige bestuursmodellen past. Dus ja, wij zijn zeker verblijd dat onze boodschap de huizen heeft benaderd. Dat onze boodschap, de mensen die boodschap hebben begrepen. Ja. En dat wij die steun hebben gekregen. Kijk, Bonaire zit op een kruispunt. Hè? En onze kern van onze boodschap was dat wij een duurzaam, een rechtvaardig en duurzaam Bonaire willen. En waar we nu staan, dat wij duidelijk een andere richting in moeten. Ja. Waarom? Kijk, we zien heel veel ontwikkelingen op Bonaire, Oscar. Maar de vraag is, als de ontwikkelingen die er zijn, de baten daarvan, de vruchten daarvan, niet bij de lokale persoon aankomt, hè, voor de burger die hier woont, voor de persoon die hier woont. De vraag die we ons moeten stellen is die ontwikkeling wel vooruitgang? Ja. Want niet elke ontwikkeling is vooruitgang. Nee. En heel vaak meten we ontwikkeling, maar we vergeten te meten of het nou daadwerkelijk wel vooruitgang is voor de mensen die hier wonen. Nou, laten we kijken of jullie daar ook daadwerkelijk de komende 4 jaar verder aan kunnen werken. Ik hou het voorlopig even hierbij, omdat we afwachten wat er gaat gebeuren met de restzetel, wat er gaat gebeuren met de coalitiebesprekingen. Maar we houden contact in ieder geval. Zeker weten. Altijd tot je beschikking. Dankjewel, fijne dag hè.